Welkom aan meneer Korteman, de wethouder. Welkom aan alle kunstenaars die mee hebben gewerkt aan het project. Welkom aan alle ouders en andere belangstellenden. Maar vooral welkom aan alle kinderen van alle basisscholen uit Borne die hier zijn. Ik zie er een heleboel. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Wij zijn de laatste maanden dit jaar op de scholen als kunstenaars bezig geweest met het project Ik zie de muziek. Het resultaat is hier te zien, wat allemaal opgehangen is, wat allemaal ligt, wat allemaal staat ook nog. Sommige mensen hebben al een beetje rondgekeken. Straks mogen we dat verder doen, maar we gaan nu officieel openen. Een aantal kinderen zijn hier aanwezig, hebben samen met Mirjam Jansen van de Talentuin een poëzieproject gedaan. Ja, hier staan allemaal dichters voor mijn neus. En met muziek en gedichten kun je heel veel doen. Ik was aan het dromen over jou. Ik voelde de wind en was alleen. De Gruilen vouwt de bal tegen en schiet hem helemaal naar de regen. En het publiek is helemaal verlegen. Dansen, spelen, lekker eten. Bij Preste Palace moet je wezen. Spelen is spannend, attracties nooit saai. Daar is mijn feestje ook volgend jaar. Ja, beste man. Dik applaus. En dan moet je het ook aan je ouders vertellen, aan je opa en oma. En dat die ook komend weekend hier mee, mensen mee naar Borne neemt, naar het centrum om hier te gaan komen kijken. Geweldig. Dankjewel.